En wij vertrekken nu voor een rondje huizen. Daar zit Yvonne hier weer klaar om een aantal bijzondere gasten te ontvangen. Tros TV Show. Iedere maandagavond een uur live televisie. Een programma als het leven zelf. Vaak verrassend, een enkele keer teleurstellend. Dan weer boeiend, maar in ieder geval rechtstreeks. Dat is de Tros TV Show. Hier is Yvonnie. Goedenavond. We gaan het later in deze uitzending met u hebben over een onderwerp wat u in het geheel niet verwacht. De Elfstedentocht. Maar ook op ander sportgebied zijn wij langzamerhand heel wat mans. Vorige week moesten we 2 hele dagen meeleven met onze schaatsers tijdens het wereldkampioenschap. En gisteravond in een rechtstreeks stukje Studio Sport duurde het niet langer dan precies 7 seconden. Nadat ze in 84 al derde werd in Zweden. Of wint Keur. In 1 keer goed en Koma weer ontzettend snel en goed weg. En oh wat een verschil. En oh wat een verschil en wat een tijd. Een tijd en een wereldrecord van ongehoorde klasse. 7-0-0. Jezus, wat een tijd. Wat een ontzettende tijd van Nelly Koma. Wat een start en wat een verschil. Jongen, realiseer jij het jezelf wel, meisje uit Suriname. Meisje uit Rotterdam. Wat is dit een tijd? 7-0-4, dat is de wereldrecordtijd van Koch. En ze gooit hier helemaal alles volledig kapot. De snelste vrouw ter wereld uit Rotterdam, Nelly Koman. Als iemand een jaar geleden tegen me gezegd had, je krijgt de snelste vrouw ter wereld, dan had ik gezegd, die kunnen we nooit betalen, want die komt uit Amerika of Rusland. Maar in dit geval is dat niet zo. Je krijgt nu ook nog een microfoon, zodat je wat kan vertellen. Hey, een nieuw wereldrecord, dat is een niet alledaags gebeurtenisje in de Nederlandse atletiek, hè? Hoe voelt dat? Ja, ik kan niet zeggen hoe het voelt, omdat vorig jaar was het verrassing voor me dat ik Europees kampioen werd. En nu, ja, hoe voel ik me? Gewoon heerlijk, lekker, relaxed. Ja. Maar een wereldrecord is natuurlijk toch uniek, hè? Hebben wij in onze atletiek eigenlijk nog meer mensen die een wereldrecord houden op dit moment? Ik geloof bij de heren, bij de dames weet ik het niet zeker, maar bij de heren zeker natuurlijk Jos Hermes. En ja. Die heeft er 2. En Fanny Blankenskoen, heeft die er nog 1 of niet? Ik geloof het niet. Nee, dat denk ik ook niet. Die Marlies Geur, hè, dat is altijd de kanjer op dit soort korte afstanden. Die heb je vorig jaar bij de Europese kampioenschappen ook verslagen. Toen vond ze dat niet zo leuk. Ik herinner me dat ze toen niet zo aardig reageerde. Ze riep toen iets van, nou, als het 30 meter langer was geweest, dan was die Koman nergens geweest. Hoe was dat nu? Nou, nu kwam ze spontaan naar me toe. Ze was wel een beetje pissig toen we onder in het hockey waren. Dat toch wel? Ja, maar na de finish kwam ze naar me toe. Ze kuste me. Ik heb me niet gewassen gisteravond, hoor. Maar verder was ze heel enthousiast. Maar enthousiast was mijn leeftijdgenote Gladys. En die was zo vol van me en die zegt, nou, prachtig, zoiets hebben we nog nooit meegemaakt. Van de kleine, zei ze nog. Ja, want je bent heel klein, hè? Hoe klein? 1,56. Dat is niks, hè? Moet je dan veel meer stappen maken dan zo'n Geur bijvoorbeeld? Nee, ik denk het niet, maar Geur heeft meer frequentie, dus gaat veel vlugger. Maar maakt niks uit, geloof ik, hoe klein of groot je bent. Nee. Het is eigenlijk bij toeval dat je, althans een beetje bij toeval, dat je in de atletiek terecht bent gekomen, want je deed een hele andere sport, hè? Ja, ik heb voetballen gedaan, wielrennen. Wat speelde je met voetballen? Linksbuiten. Dus ik hoop dat ik het goed zeg, ik weet niet meer, maar dat speelde ik. Je hebt 10 jaar gespeeld, maar je weet niet meer of je linksbuiten was. Ja, ik speelde wel linksbuiten, maar ik weet niet
hoe de profs het noemen, weet ik niet. Nog steeds linksbuiten, dat kan ik je wel vertellen. Dat beviel je niet. Waarom kies je dan voor een individuele sport? Wat is daar leuker aan? Het lijkt me veel leuker om met een aantal mensen samen iets te doen. Als je met een aantal mensen meespeelt, heb je het nadeel. Ik wil niet zeggen dat ik altijd uitverkoren was om goed te zijn, maar teamsport is als er bijvoorbeeld volleybal ook, als er maar eentje niet goed meegaat, dan heb je al geen teamsport. Het moet met z'n zessen gebeuren. En mijn atletiek, ik moet het doen. Ik doe het fout. Ik word natuurlijk getraind, maar als ik eenmaal daar in die startblok zit, kan ik niemand de schuld geven van, hey, jullie hebben het gedaan. Ja. Nee, ik moet het al zelf doen. Voor de start viel me op dat je een kruis slaat, dat doe je bijna altijd. Na afloop ging je op je knieën bij het middenterrein zitten. Je hebt het al eens eerder verteld, geloof is heel belangrijk in de manier waarop jij leeft en sport doet. Hè? Hoe belangrijk? Heel belangrijk, komt al op de eerste plaats natuurlijk. Op de eerste plaats dan komen trainers en sponsors. En dat vind ik heel erg belangrijk. Hangt af hoe je opgevoed bent. En ik ben heel gelovig opgevoed. Niet streng hoor, want ik ben best wel een kleine dondersteen. Dat had ik al gehoord, ja. Ja. Helpt dat geloof bij goede prestaties? Niet alleen bij goede prestaties, ook bij slechte. Bijvoorbeeld Olympische Spelen kan ik een voorbeeld van geven. Het is het teken geweest van het is nog niet tijd voor je om daar naartoe te gaan. En nu zie je na de Olympische Spelen al die prestaties die er komen. Dus ja, is toch wel. Want je had met te veel meewind, als ik me goed herinner, toen de limiet gehaald. Ja. En je mocht dus niet naar de Olympische Spelen. Maar dat zat je toch goed dwars, hè? Nee, helemaal niet. Ik had er niet voor getraind. Ik was nog niet klaar voor. En ik denk dat de buitenstanders beduuster waren dan ik zelf. Kijk, ik ben jong. En 21, ik heb, hè? Ja, 21. Ja. En ik heb alle tijd om om naar de Olympische Spelen te gaan. Ja, dus je haalt dat nog in. Nu moet je daar de 100 meter gaan doen, hè? En wat zeggen nou de kenners in de atletieke wereld? Nou, die 70 is fantastisch, is de snelste vrouw ter wereld, een wereldrecord op die 70 meter, maar met die laatste 30 erbij, dat wordt er te veel. Als die kenners dat nog een keer zeggen, zal ik dan een speciaal videobandje opsturen. Ja. Aan iedereen dan, en dan kunnen ze de laatste 30 meters nog een keer gaan bekijken. En dan zullen ze zien dat mijn laatste 30 meter, waar ik meestal verlies van Geur of iemand anders, dat die gewoon beter is geworden. Ja. 11:39 is je snelste tijd, hè, tot op die 100 meter. Klopt. Dat is niet genoeg voor een medaille in Seoul straks. Maar Seoul is nog ver weg, dus verder trainen. Ja. Je hebt ook een hele sterke familieband, lees je in alle verhalen over jou. Helpt dat bij het bereiken van dit soort topprestaties? Ja, zeker. Kijk, als mijn ouders er niet waren, en niet alleen mijn ouders, ook mijn trainers, dan ze staan helemaal achter me. Ja. Ook als ik een keer thuis kom en training is niet goed gegaan, kop op mij, volgende keer beter. Mijn moeder, als ik me niet lekker voel, nou, kopje kippensoep en al die toestanden, ze leven echt helemaal met me mee en dat vind ik heel erg belangrijk. Ja. Ik heb gehoord dat je in de Maastunnel moest trainen af en toe, hè? Want indoor atletiek bij de Koninklijke Nederlandse Atletiek Unie, dat is een stiefkind, hè? Op zijn zachtst uitgedrukt. Daar hebben ze eigenlijk weinig mee. Loop je dan inderdaad door die Maastunnel? Ik heb het verleden jaar niet zoveel gedaan, omdat het harde bodem is. Het is vochtig en je ziet soms rare figuren daar rondlopen. Dus als ik alleen loop, ik loop wel hard, maar de voorzitter van de KNHU, of niet? Ik weet niet. Nee. Je komt kijken of je wel goed traint. Nee. Ik train tegenwoordig in Ahoy. Bodem is beter en het is veel stukken warmer dan in de Maastunnel. Ja. Dus het scheelt wel. Eén ding vind ik verschrikkelijk jammer, dat je je baan als bejaardenverzorgster hebt opgegeven. Want dat is natuurlijk meteen iemand die de hoofdrol speelt in een televisieserie. Hè? De snelste vrouw ter wereld, de snelste bejaardenverzorgster. Dat is toch prachtig? Ja, kon je dat niet in stand houden? Nee. Ze waren wel heel schappelijk voor me om te zeggen van, ik heb een half jaar vrijgekregen voor die job. En je moet toch tegen je andere collega's, ik wil geen jaloezie opwekken door van zij mag wel omdat ze Nederlands kampioen is of Europees kampioen. Dus om een beetje goed over te komen heb ik gewoon ontslag genomen met veel pijn en moeite. En mijn collega's waren goed voor me, maar ik wil het zo houden, kan ik er beter mee stoppen en nu helemaal oprichten voor atletiek. Ja, die bejaarden waren er wel blij mee, want het ging ze iets te snel, heb ik wel eens gehoord. Dat kan je je voorstellen. Eerstvolgende grote doel? Natuurlijk Europese kampioenschappen buiten. Wanneer is dat?
Oei, weet ik niet precies. Van de zomer in Stuttgart, geloof ik. Dat in ieder geval. Welke afstanden doe je daar? 100 meter en ik hoop ook estafette dat we een keer echt door de Europese top doorbreken. Okay. Het moet lukken. Jij bewijst dan dat iedereen met die opmerking over die 100 meter ongelijk heeft. Nelly, bedankt voor die heerlijke 7 seconden van gisteren. Dank je wel. Morgen, de laatste aflevering van Het Wassende Water. Zelden was de kritiek vooraf, denk ik, in de pers zo meedogenloos. En zelden waren de kijkers zo tevreden. We laten u nog even een fragment zien met daarin twee van de hoofdrolspelers. Het is een scène waarin twee van de drie kinderen van moeder Bijen voorkomen. Wieleke, het tv-debuut, de allereerste rol op televisie van Lia Bolte. Een grote verrassing, vind ik zelf. En Willem Bijen, gespeeld door Sjoerd Pleizier. Het Wassende Water. Hey Willem, waar ga jij naartoe? Het is nou geen tijd om te vrijen. Mijn zaken zijn de jouwe niet. Laat moeder je niet zien, er moet gewerkt worden. Ze weet dat ik op stad aanga. Wat heb je daar te zoeken? Laat je niks aan. Of ga je naar het boelhuis? Maar pas maar op, Giel is sterk. Laat los, kwaaie meid, ik heb geen tijd. Dat rijmt. Kom nou, ik wil weten wat je in de stad gaat doen. Vraag maar naar moeder. Die zegt me niks, ik denk dat ik nog een kind ben. Denk ze soms verkeerd? Jazeker. Dan zullen jullie nog wel achterkomen. Nee, ik moet je niet mee. Kan je me niet houden, Willem? Giel is veel sterker dan jij. Dat heb jij niet te zeggen. Giel is ouder. Daarom won hij altijd als we vochten. Maar dat is nou voorbij. En nou ben jij sterker? Zeker. Op mijn manier. Giel zegt altijd, opscheppers, dat ben ik bang met kreelkezen. En daar zijn ze, Lia Bolte en Sjoerd Pleizier. Je allereerste rol op televisie, hè? Ja. Verandert dat iets in je leven? Nee, heel weinig. Mensen gaan een beetje anders op mij reageren, maar voor de rest blijft alles hetzelfde. Ja, behalve met Herman de Man had je wel ervaring met Shakespeare, hè? Ja. In hoeverre? Daar heb ik Lavinia in gespeeld. In het eerste stuk wat Shakespeare heeft geschreven. Titus Andronicus. Dat is heel iets anders dan dit. Ja. Dat zijn eigenlijk je twee eerste, zeg maar, beduidende rollen. Mag ik dat zo zeggen? Ja, dat mag. Eigenlijk heb ik begrepen uit de gids die ik vandaag las. Dat je bij het ballet wilde. Dat je grote levensdoel was. Ja. Waarom is dat niet gelukt? Oh, nou dat is een heel lang verhaal, een heel ellendig verhaal. Het is wel gelukt. Het is wel gelukt. Ja. Ik heb 2,5 jaar bij het Nederlands Danstheater gewerkt. Toen was het afgelopen. Mijn rug, het bekende oude verhaal. Toen ben ik heel snel overgeschakeld, omdat ik moest en zou het toneel op. Ja. Elke dag ging je toen naar het theater, want het toneel is je hartstocht. Ja. Waarom is dat? Waarom, Sjoerd? Moet Sjoerd wel of niet? Goed, laat zitten. In de serie ben je een heel kuis meisje, ja, die geheel in de hand van moeder Bijen is. Ja. Klopt dat een beetje met het dagelijks leven? Nou, laat die vraag ook maar zitten. Sjoerd, ja, dit was nou een prachtig voorbeeld van aan de ene kant harde kritiek vooraf. Ja. En van de andere kant het grote publieksucces. Dat is iets waar we in Nederland, als het over toneel gaat, heel vaak mee te maken hebben. Hoe zie jij dat? Nou, ik ben bij die persviewing geweest en het probleem van zo'n persviewing is altijd dat je kunt niet 8 delen laten zien, want dan zitten die mensen de hele dag te kijken en dan worden ze nog gekker dan ze nu al zijn. Dus ze hebben alleen deel 1 en deel 4 gezien. Zodat, om te beginnen krijgen ze een vertekend beeld omdat ze het verhaal niet meekrijgen zoals het uiteindelijk in 8 delen wel te zien is. En ten tweede is men sowieso argwanend ten aanzien van Nederlands drama. Zo is het gewoon. Waarom is dat laatste? We hebben toch heel veel succesvolle series gehad. De Weg bijvoorbeeld, waarin je zelf speelde, was niet verkeerd. Nee, precies. Maar dat was ook hetzelfde. Dat is nog meer neergesabeld dan dit. Want hier is af en toe wel een enkele zin nog geweest die wel aardig was. En dat was bij De Weg ook helemaal niet. Wordt helemaal ook de grond ingeboord. Maar ja, ik weet het ook niet. Het is een soort... Koos Postma zei ooit een keer bij Jan Lemfering, geloof ik, dat het jaloezie was. Laten we het daar maar op houden dan. Ja.
Je bent een wonderlijke man in het Nederlands toneelbestel. Je was eigenlijk de eerste die van de toneelschool afging en niet gewoon naar een gezelschap ging, maar koos voor het vrije werk in de vrije productie. Waarom heb je dat gedaan? Nou, koos voor is een groot woord hoor. Ik zou toen zelf met Huub Stapel, hadden wij in Maastricht een toneelgezelschap opgericht. Daar hadden we subsidie voor aangevraagd en ik had dus nergens gesolliciteerd en het ging niet door. En toen kwam Karel Goedman, net even daarvoor kwam Karel Goedman met een rol, bood hij me aan in een stuk van Hugh Leonard. En dat was een hele mooie rol. Maar ik heb toen tegen Karel Goedman gezegd, ik wil even de Raad van de Kunst afwachten, wat die adviseren ten aanzien van de subsidie. En dat ging niet door. En dus kwam ik zo bij Karel Goedman terecht. En heb daar een fantastisch mooie rol gespeeld. Tenminste, het was een mooie rol. Ik weet niet of ik hem mooi gespeeld heb, maar het was een mooie rol. En zo kwam ik in de vrije productie terecht. Meer toevallig dan dat het echt een keuze was. Ja. Je hebt nooit onder stoelen of banken gestoken dat je het lekker vindt om veel op televisie te zijn. Wat bevalt je daar zo aan? Heb ik dat met... Nou, ik zit hier weer, hè. Ja. Ja, is dat zo? Staat dat er wel eens in? Ja, heel veel zelfs. Je bracht het zelfs in verband met het feit dat je in een klein plaatsje als Vlaardingen geboren bent. Ja, ik ben in... Nou, Vlaardingen is niet zo klein, maar ik heb mijn hele jeugd, mijn hele... Zeg maar, dat je het een beetje door begint te krijgen, het leven, heb ik in Hoek van Holland gewoond. Het zal wel een soort grenzeloze ambitie zijn om beroemd te willen worden of zo. Daar zal het wel mee te maken hebben. Maar dat wil je als je 19 bent, maar op een gegeven moment is dat ook allemaal weer zo eenvoudig. Ja. Helpt het succes in zo'n serie als je in het theater staat? Ja, natuurlijk. Absoluut. Dat zie je. Dat is opmerkelijk op het ogenblik. Ton van Duinhoven, dat is misschien een beetje een rare sprong met Ton van Duinhoven. Die heeft altijd gigantische succes in theater gehad en die is nu een tijd niet op televisie en nu loopt het niet zo goed als anders. Terwijl het stuk wat hij nu doet, vind ik, en hij heeft ook in de pers gestaan, veel beter is dan het stuk wat hij vorig jaar deed. Ja. Dat heeft absoluut te maken met televisiebekendheid. Het kan bijna niet anders meer. Mary Dresselhuis is geloof ik de enige vrouw die niet, of actrice, de enige de actrice die niet vaak op televisie en toch altijd volle zalen haalt. Maar dat is geloof ik de enige uitzondering. Ja. Lia, hoe moeilijk is zo'n eerste televisieserie? Is dat iedere dag schrikken als het draaien gaat beginnen? Nee. We hebben heel goed gerepeteerd met Bram. Dus als we op de set kwamen, wist elke acteur precies wat hij moest doen en waar hij mee bezig was. Dus het was heel veilig. Ja. Voor die rol die jij speelde, waren heel wat kandidaten. Hè? En opeens werd jij het toch. Is je ooit duidelijk geworden waarom? Mijn ogen, denk ik. Ja? Ja. Ja, dat zou best kunnen. Kan je daar zelf naar kijken, naar die serie? Zit je thuis kritisch te kijken of bonst het hart in je keel als je jezelf bezig ziet? Het bonst in mijn keel, ik zit zeer kritisch te kijken. En naarmate de serie vordert, kan ik er wat makkelijker naar kijken. Ja. Ik heb mezelf laatst in Cinetone gezien. Ik heb een korte speelfilm gemaakt. En dat was weer heel erg schrikken, want dat was zo gigantisch groot. Ja. Op een klein scherm kan je jezelf nog wel hebben. Zo gauw het echt film wordt, krijg je de moeilijkheden mee. Nou ja, die rushes, dat duurt natuurlijk ook een tijd. En dan, naarmate dat voordat, word je steeds rustiger daarover. Ja. Heb je een soort doel in je carrière of niet? Dit is natuurlijk een prachtige opstap. Wil je ergens heen of zeg je, ik pak alles wat er komt, kritisch nee, bekijken? Nee, ik pak niet alles wat er komt. Ik pak alles wat er komt waarvan ik denk dat ik heel veel kan leren. Waarvan ik steeds beter word en... Ja, toch ook heel veel filmen. Ja, maar wel een vak waar je ontzettend veel lol in hebt waarschijnlijk. Ja. Meer nog dan in ballet, zou je dat ooit kunnen vergelijken? Nee, dat kan ik niet vergelijken. Dat is een afgesloten periode van mijn leven. Ja. Hoe is Sjoerd als broer? Fantastisch. En als collega? Ook heerlijk, maar dat is allemaal te veel. Sjoerd, slotvraag. Jammer dat het afgelopen is morgen? Ja, natuurlijk, ja. Altijd. Ja. Wat is zo'n serie in een loopbaan als de jouwe? Nou, het is weer 2 jaar van je leven. Je neemt een jaar op en dan is het een half jaar erop wachten, langer. En dan is het 2 maanden uitzenden. Het beheerst mij meer dan me soms lief is. Ik ben er meer stuk van als ik er niet tevreden over ben dan ik eigenlijk zou. Ik relativeer het altijd wel zo. Ja, dat valt allemaal wel mee en het is zo. Maar het is... Als ik een scène zie waar ik absoluut niet tevreden mee ben, dan hakt dat er wel even in. Ja. Ja. Nou, Bartje is 10 jaar na dato ook nog herhaald. Dus we zien jullie 10 jaar over 10 jaar nog een keer terug zoals je er nu uitziet. Bedankt voor je komst. Graag gedaan. Dank u wel. Zeker een deel van het succes van die serie, denk ik althans, komt op het konto van die prachtige muziek
die daarin zit. Die is geschreven door Joop Stokkermans. En daarvan hebben we vanavond een hele speciale uitvoering op harp. Begeleid door vier hele beroemde vaderlandse violisten. En het wassende water, het thema daaruit, wordt gespeeld door Ernestine. Sinds Berdien Stenberg is dat een beetje de trend. Mooie vrouwen met een instrument. Ernestine, ze heeft ook vast en zeker een achternaam, maar die mogen we u vanavond niet verklappen. Wat het binnenlandse nieuws betreft was het nou echt een weekend van uitersten. Het meestelijke bericht van het doorgaan van de Elfstedentocht, daar gaan we het straks met u over hebben. Dat fantastische wereldrecord van Nelly Coman. En aan de andere kant, voor mij persoonlijk misschien wel een van de meest schokkende berichten van de laatste tijd. Want dit stond zaterdag op de voorpagina. In Amsterdam had de rechtercommissaris een man op vrije voeten gesteld die opgepakt was op verdenking van, laten we het maar noemen, het misbruiken van een groot aantal kinderen tussen de 7 en 13 jaar. U kunt zich voorstellen hoe je daar als ouders op reageert als je kind wordt misbruikt. Ik denk dat het ongeveer het meest verschrikkelijke is dat je als ouder en kind kunt meemaken. Dan wordt de zeer vermoedelijke dader gepakt en een paar dagen later weer vrijgelaten. Hij gaat naar huis en komt weer terug in dezelfde buurt waar het allemaal gebeurd is en waar jij als ouders met je kind ook woont. Het zal je maar gebeuren. Het overkwam twee mensen uit Amsterdam, mevrouw Botsen en de heer Van Maurik. Meneer Van Maurik, om met u te beginnen. Is dit nou niet typisch een zaak waarvan je zegt, die willen we binnenshuis houden? Dat is typisch iets wat je in de huiskamer met elkaar dicht wil houden. Maar u wilde toch graag op televisie. Waarom? Nou, het is namelijk zo. Het geval is namelijk dat daar in onze buurt, er zijn dus namelijk echt heel veel kinderen in die buurt. En dit kan je namelijk niet in een gezin houden. Het gezin dat leidt er zelf onder. En ik zeg nogmaals, ik bedoel, wat die kinderen dus daar meegemaakt hebben, dat is voor ons onbeschrijfbaar. En zodoende is dit gewoon naar buiten getreden. We zijn dus met diverse acties bezig om dus die man toch weer daar uit die buurt weg te laten halen. Want dat is voor ons. Helpt het als iedereen het weet en als u zich daardoor een beetje gesteund voelt? Ja, zeker. Daarom zeker. Zit u hier ook vanavond? Ja, zeker weten. We willen niet in details treden, maar hoe ontdekte u wat er met uw kind gebeurd is? Hoe oud was uw zoon, hè? Mijn zoon, die is 11.
Hoe ontdekte u wat er gebeurd was? Nou, ik van een vriendje hoorde, is dus gewaarschuwd dat hij dus bij die persoon die u beschreven had binnen was. En ik kwam dus thuis van mijn werk en mijn vrouw haalde mij op om 6 uur om te zeggen dat er dus iets aan de hand was en dat de politie erbij geweest was. Ik schrok met het hoedje en mijn vrouw die was ook helemaal overstuur op dat moment, want die kon ook niet meer uit de woorden brengen wat er precies aan de hand geweest is. En wij horen dat op een gegeven moment horen dat verhaal gaan, zijn we aan het aanhoren en nou, zodoende zijn wij dus achter het hele feit gekomen. Ja, uw zoon van 11 was naar binnen gelokt, moet ik me daar het oude beeld bij voorstellen van een snoepje, gewoon ja. Zoals we dat vroeger wel eens hoorden? Ja, hoe hij binnengekomen is, dat is dus nog ons eigenlijk een vraag, omdat we dus te veel met die feit geconfronteerd werden, wat er dus gebeurd was. Dan sta je dus niet bij stil hoe zo'n kind er binnengekomen is. Nee, ik heb er iets over in de krant gelezen wat daar gebeurd is. Dat is echt het meest afschuwelijke wat je kan voorstellen. Mevrouw Botsen? Hoe kwam u erachter? Was ook uw zoon, hè? Hoe oud is die? Mijn zoon die kwam in de krokusvakantie. Op woensdag kwam hij thuis en vertelde mij dat daar een bepaald aantal kinderen binnen waren bij de desbetreffende persoon. Ik heb de ouders van de kinderen die daar waren, heb ik ingelicht, heb ik opgebeld en gelijk gezegd dat ze onmiddellijk uit het huis gehaald moesten worden, want dat ze daar binnen waren. Ja. En zodoende is het aan het licht gekomen en toen zijn de kinderen gaan praten. Uw kind heeft het u zelf verteld? Mijn kind heeft het mezelf verteld. Ik kan niet zeggen dat mijn kind misbruikt is. Dat weet ik niet 100%. Dat moeten onderzoeken afwachten. Maar ik kom hier, ik ben zo ver in met het feit betrokken. Mijn zoon is ermee thuisgekomen. Ik heb mijn eigen erin gestoken. Ik heb hele dagen op het politiebureau gezeten voor onderzoeken en verhoren. We hebben hele dagen in de ziekenhuizen gezeten voor de onderzoeken wat de kinderen hebben moeten ondergaan. Ik heb me dat lot zo vreselijk veel aangetrokken dat ik kom nou in het geheel op, of wij althans dan dus, komen in het geheel op voor de rest van de kinderen waar het nog niet bij gebeurd is en waar het mogelijk wel bij kan gebeuren. Ja. De hele buurt voelt zich bedreigd, ja, nog steeds elke weer. Elke ouder die houdt zijn kind angstvallig binnen. U denkt dus dat er meer slachtoffers zijn? En nou, dat wij onze kinderen zo geïnstrueerd hebben om niet meer met de persoon in contact te komen en elk advans wat hij dan dus uitbrengt tegenover de kinderen voor de toenaderingspoging, hebben wij gezegd dat ze gelijk weg moesten gaan en naar huis komen en het ons melden. Ja. Het is ook diverse keren gebeurd dat, want het is afgelopen zaterdag en zondag weer gebleken dat de heer bezig is. De afgelopen zaterdag en zondag heb ik het politiebureau dan dus gebeld en die zijn gelijk in paraatheid gekomen, want die zijn zelf thuis bij mij gekomen. En ja. Vrijdagnacht hebben we met verschillende ettelijke ouders, toen dat we het gehoord hadden dat de persoon vrij was dan dus, we werden ook gewaarschuwd door een ouder die hem gesignaleerd had. Toen zijn we met een paar ouders, hebben we 's nachts om 3:30 bij me voor de deur gestaan, want we zouden een onherroepelijk lynchen. Ja, maar dat doet u niet. U gaat toch via nou, de rechter proberen het via een de wettelijke weg wil ik het proberen dat we het zo kunnen doen. We hebben namelijk via de politie uit ook valse voorlichtingen gekregen, want de planning hoe het gegaan was zou heel anders lopen. Hij zou langer vastgehouden worden en hij zou uiteraard niet meer in de buurt terugkomen. Ja. Wat nu dan dus thans wel het geval is. Ja. Meneer Van Maurik, is die buurt in de hand te houden als dit soort dingen gebeuren en met meer kinderen uit een en dezelfde buurt? Kan dat? Die man kan daar toch geen dag zitten? Nee, door onze acties die wij dus daar houden momenteel, door middel van handtekeningenactie en door gesprekken met ouders, proberen. U bent langs de deuren gegaan, ja, om handtekeningen. Zeker, ja. Waarvoor wilt u handtekeningen verzamelen? Om de persoon dat die uit de buurt is, niet alleen uit de buurt, dat die gewoon opgeborgen wordt en dat die geholpen wordt voor hetgene wat hij de kinderen aangedaan heeft. Ja. Het is gewoon met geen pen te beschrijven, en daarom ga ik ook niet in details treden. Nee. Maar we willen gewoon dat hij dus weggaat uit de buurt, dan niet uit de buurt, maar opgeborgen. Want gaat hij bij ons uit de buurt vandaan, dan laat hij daar de draad liggen en in de volgende buurt waar hij weer terecht komt, pakt hij de draad weer op en hij begint weer opnieuw. Dan gaat het weer helemaal draaien. Maar u was verbijsterd dat hij vrij kwam? Ja, we waren ontzettend. Het was gewoon verschrikkelijk. Ja. We wisten niet wat we hoorden. U heeft niet precies van uw zoon gehoord wat er gebeurd is. U zegt dat moet uit het onderzoek maar blijken. Nou, ik heb het dus persoonlijk wel van mijn zoon gehoord. Hoe erg is hij eraan toe? Kan je zeggen dat je al kan zien dat zoiets gevolgen heeft? Ja, geestelijk. Ja, geestelijk. Hij durft dus niet meer in die straat waar dat geweest is, durft hij niet meer door te lopen. We moeten hem zelf nu naar de bus brengen. We moeten voorheen ging hij gewoon zelf uit zijn eigen naar de bus. We moeten hem nu zelf naar de bus brengen. We moeten hem van de bus halen. We moeten hem helemaal begeleiden door die buurt heen. Hij durft de straat niet op, want als hij me op straat zich eigen vertoont, dan is het meteen naar binnen rennen van, we hebben hem weer gezien. Ja? Ja. En wat u dus net aanhaalde in verband met die handtekeningacties, hebben we met ouders lopen praten. Ik zeg, mensen, hou je hoofd koel, wij zijn ermee bezig. Ga geen escalatie vormen in de buurt. Probeer het rustig te houden. Maar op een gegeven moment, we kunnen dat niet meer rustig houden. Het wordt te hoog. Het loopt te hoog op. De spanningen gaan daar echt
Die worden steeds elke dag meer voelbaar daar. Het was niet alleen voor de man, maar ook voor u beter geweest als hij gewoon vast was blijven zitten. Ja. Ook nog voor zijn eigen veiligheid. Ik denk voor iedereen. We hadden dan rust. Moeder en of vader dan dus. Okay. Dat denk ik wel, dat hij dan dus gewoon, dat het beter voor hem is dat hij helemaal opgepakt wordt. Want dat gaat ergens wel uit de hand lopen, denk ik. Dank u wel. Dokter Siebesma, u bent vertrouwensarts. Dat hoor je dan altijd in zo'n geval. Een nogal koude term, vind ik dat. Wat is de rol van een vertrouwensarts? Een vertrouwensarts die kan meldingen krijgen en berichtgeving over mishandeling van kinderen. Want ik ben dus vertrouwensarts in zaken kindermishandeling. Ja. Waarbij de melder, die je kunt zien als de personificatie van het kind, altijd anoniem blijft. Iemand kan anoniem melden dat er ergens iets aan de hand is? Ja. Nou hoor en lees je er heel veel over de laatste tijd. Kan je nou zeggen dat seksueel misbruik door volwassenen van kinderen, dat toeneemt? Of het misbruik zelf toeneemt, dat is wat moeilijk te zeggen. Eén ding is wel zo, dat is dat de meldingen toenemen. Mijn eerste melding voor seksueel misbruik, dat was dan door ouders, want dat komt meer als melding bij ons voor dan seksueel misbruik door derden, door buitenstaanders. Die dateert van ongeveer een jaar of 4 geleden en dat was de enigste melding per jaar. Ja. En de laatste maanden, jaar mag je wel zeggen, gaat er geen week voorbij of we krijgen 1, 2, soms zelfs 4 meldingen per week. Is onvoorstelbaar, hè? Nou denk ik altijd, als ik zoiets hoor, kinderen zijn vaak zo vol vertrouwen en hebben zo'n veel grotere spontaniteit dan wij, dat het misschien nauwelijks te voorkomen is, zoiets. Wat kan je eraan doen? Ik denk dat het ontzettend belangrijk is dat men ervan op de hoogte is dat het gebeurt. En dat ouders, als het enigszins kan, daar ook met kinderen over praten. Wanneer er sprake is van seksueel misbruik door derden. Moeilijker ligt het, mijns inziens, wanneer kinderen mishandeld, seksueel misbruikt worden door de ouders zelf. Ja. En dan denk ik met name aan de incestproblematiek vader-dochter. Ja. Maar u zegt, ouders zouden met kinderen daarover moeten praten. Is dat niet ontzaggelijk moeilijk? In dit geval bijvoorbeeld, als het buiten het gezin gebeurt, in dit specifieke geval in Amsterdam, dan moet je dus met een kind gaan praten over het fenomeen kinderlokker. Dat lijkt mij voor een ouder ontzettend moeilijk. Nou, ik denk dat het ontzettend belangrijk is dat de kinderen dus weten dat dat er geen seksueel gebruiken bij hun voorkomt tegen hun wil in. Want dat is het schadelijke bij kinderen. Als er sprake is van seksuele omgang met kinderen, waarbij duidelijk aangegeven wordt dat de kinderen dat zelf willen, ja, dan ligt dat op een ander vlak dan wanneer tegen de wil in van het kind dergelijke soort handelingen plaatsvinden. Dat is altijd verkeerd en altijd schadelijk voor het kind. Heeft het altijd per definitie voor het kind blijvende gevolgen? Kent u dat uit uw praktijk? Dat is natuurlijk afhankelijk van de leeftijd van het kind en afhankelijk van de frequentie waarbij het gebeurt en ook de intensiteit waarbij het gebeurt. Maar je kunt absoluut stellen dat seksuele handelingen door volwassenen met kinderen tegen de wil in van het kind altijd schadelijk is voor het kind. Ja. Dat geldt overigens voor alle mishandeling. Kan ik me voorstellen. In dit specifieke geval is de vermoedelijke dader vrijgelaten. Kunt u zich als arts de paniek en het onbegrip voorstellen? Wat zijn de gevolgen van zo'n vrijlating? Nou, zoals dus de ouders beide aangeven, kan ik me dat ongelooflijk goed voorstellen. De problematiek ligt hem dan meer in de strafrecht en alles wat daaromheen ligt, dan waarmee wij ons dus als vertrouwensarts mee bezighouden. En misschien is het waar dat de strafrechter minder of veel minder rekening houdt met de schadelijke gevolgen van wat het bij kinderen teweeg brengt dan, ik zou zeggen, de daad zelf. Ja. Hij zou misschien niet langer puur als criterium moeten nemen de ernst van de strafmaat. Duidelijk. Maar ook rekening moeten houden met het feit dat de dreiging in zo'n buurt bijvoorbeeld het verwerken van het leed heel moeilijk maakt. Ja. Nou, dat lijkt me, daar bent u dus mee eens? Daar ben ik het helemaal mee eens. Dat lijkt me een heel belangrijk punt. Meneer Scholten, alleen ligt het niet bij mij, op mijn weg uiteraard om daar dus, ik wil daar wel mijn mening over geven, maar ik kan er natuurlijk niks aan doen. Nee, anders had u er wel al wat aan gedaan. Zeker. Waarschijnlijk. Ja. Ja. Meneer Schoof is directeur van de vereniging tegen kindermishandeling. Als je als ouder zoiets meemaakt, wat moet je doen? Kan je ergens heen?
Wij hebben eigenlijk weinig ervaring met mishandeling door buitenstaanders. De vertrouwensartsen hebben dat eigenlijk ook niet zo. Wij houden ons voornamelijk bezig met mishandeling in het gezin. Komt dat ook meer voor dan door buitenstaanders? Nou, ik geloof dat het aantal meldingen van mishandeling door buitenstaanders op dit moment bij een vertrouwensarts minimaal is. Ja. De meeste mishandeling, zeg maar 95%, vindt plaats binnen het gezin. Is dat omdat dat nu makkelijker naar buiten komt door die anonieme tips? Of gebeurt het ook veel meer binnen het gezin? Er is wel eens gezegd dat het gezin de meest gewelddadige instituut in onze samenleving is. En dat schijnt ook door wetenschappelijke onderzoeken bevestigd te worden. Ja. Het komt in gezinssituaties juist vanwege de beslotenheid. Vanwege het feit dat daar alles kan. De macht van de ouders kan in feite onbeperkt zich botvieren op het kind. Het kind kan eigenlijk nergens anders naartoe buiten het gezin. Hij heeft geen enkele veilige plek. Het blijft lange tijd verborgen, zodat het lange tijd kan doorgaan. Dat alles draagt ertoe bij dat het daar in feite meer voorkomt, zou je kunnen zeggen, dan op straat. Maar er is een soort landelijke opvang, hè, die u organiseert. Hoe werkt dat? Hoe zit dat in elkaar? Nou, die opvang is niet door de vereniging georganiseerd. U bedoelt het bureau vertrouwensarts. Ja. Een vertrouwensarts, nou, bedoelt u dat niet? Ja, er zijn 10 bureaus, heb ik me laten vertellen, in Nederland. Mm-hmm. Wat voor bureaus zijn dat? Wat doen die? Die bureaus, bij dat bureau kan iedereen melden. Een hulpverlener, een particulier, buren, kennissen. Van zelfs een vermoeden van kindermishandeling. Het bureau probeert dan zo goed en zo kwaad als dat kan te verifiëren wat er aan de hand is in dat gezin door heel voorzichtig en op een niet beschuldigende manier informatie in te winnen bij mensen die iets afweten van het gezin. Dat kunnen zijn huisartsen die aan hun beroepsgeheim gebonden zijn. Dat kunnen zijn ook indirect onderwijzers, hulpverleners. En op die manier wordt geprobeerd zich een beeld te vormen van wat zich in het gezin afspeelt. En vervolgens wordt er met de hulpverleners die betrokken zijn inmiddels geprobeerd een behandelingsplan op te stellen voor de ouders. Maar hoofdzakelijk dus nog steeds voor misbruik binnen het gezin. Ja, dat klopt. Mensen die dat buiten het gezin meemaken, zoals in dit geval, kunnen daar wel terecht. En die hebben daar ook wel wat aan, denk ik. Ja, ja, ik zou ze in ieder geval aanraden om daar ook aandacht aan te schenken. Ja. Die bureaus zitten in bijna alle grote steden. Die vind ik gewoon in de gele gids. Heel praktisch, als ik een probleem heb in deze orde, kijk ik onder welk hoofdstuk in de gids? Bij de V van vertrouwensarts. En dan zien we onder andere dokter Siebesma, begrijp ik. Als hij weer vast komt te zitten, als hij gepakt wordt, zou dat bij u de rust terugbrengen en in de buurt? Denkt u dat dan het probleem over is? Als die vastgepakt wordt wel, dan is het niet alleen een rust voor ons als ouder zijnde, maar vooral voor de kinderen. Die kunnen dan weer vrij buiten spelen en ze voelen hun eigen niet zo gevangen zoals ze hun nu momenteel voelen. Want nou is het enkel, dus dan komen ze morgens uit bed, gaan hun eigen wassen aankleden, naar school toe komen, uit school moeten binnen blijven, omdat we absoluut niet willen dat ze buiten zijn. Gisteren en zaterdag waren ze toevallig even buiten met het oog op de sneeuwballen gooien. Ze zijn weer als een wervelwind naar binnen gekomen, omdat die weer toenaderingsbogen tot de kinderen deed. Ja. Dus dan zijn ze weer de hele dag met zulk weer, terwijl het een ijspret voor de kinderen is, zijn ze ook weer binnen. Het is gewoon een straf ook voor die kinderen is het. Ja. Dus ik vind niet de kinderen moeten gestraft worden, nee, hij moet gestraft worden. Dat de kinderen van hun vrijheid kunnen genieten. En niet alleen onze kinderen, maar over de hele vogelenbuurt. Dat begrijp alle ik. Kinderen van daaruit. Meneer Van Maurik, u schreef nog net iets op. Wou u nog tot slot iets zeggen? Ja, kijk, ook dat, er zijn dus twee punten. Ja. Als hij dus vast zit, ze gaan dus weer hetzelfde wegje bewandelen. En ze laten dus na 3 dagen weer los. Dan komt hij weer. Kijk, dat wordt het steeds laaiender. Ik bedoel, het is wat wij dus gewoon voor het doel hebben. En daar blijven we ook gewoon voor knokken. Zolang we door moeten blijven knokken. Is gewoon dat hij echt helemaal weggaat. Dat we echt bevestigd krijgen, zwart op wit, van hij komt er niet meer uit. Hij gaat gewoon een x aantal tijd gaat hij in behandeling of iets dergelijks. Wat, hoe dat gaat lopen, dat is dan voor de kant van de wetgeving allemaal. Maar als wij dat bericht krijgen, hij komt echt voorlopig daar niet meer terug, dan krijgen we pas rust. Eerder hebben we geen rust. Goed, laten we hopen. Als ik dus dan, we zijn dus vandaag nog benaderd door Stichting Slachtofferhulp uit Amsterdam. We hebben eerst gehoord dat de telefoon niet meer genoemd wordt. Deze man heeft ons zeker langs deze weg laten kennen en hij heeft gezegd, maak het maar bekend wat het is, want het is, leeft in jullie buurt. Hij zegt, het is namelijk Stichting Slachtofferhulp 020 van Amsterdam, 22 84 41 en het zit dan er ook in 24. Oké, meneer Van Maurik, mevrouw Botsen, laten we hopen dat dit gesprek iets tot uw wens heeft bijgedragen en u ook beide bedankt voor uw uitleg. Dank u zeer.
In het... Ja. Dat is ook het leven. In het Zwitserse Montreux vindt elk jaar het belangrijkste televisiefestival plaats op amusementsgebied. Het gaat daar om de Gouden Roos. Nou, twee keer heeft de VARA er al wat succes gehad. Beide keren was het trouwens de VARA, dus die maakte in het grijze verleden ook al leuke programma's voor een breed publiek, meneer Van Dam. En dit jaar valt de eer te beurt aan André van Duin. Zijn programma is gekozen uit alle Nederlandse amusementsprogramma's om ons land daar te vertegenwoordigen. En zo we ooit nog een kans hebben op die Gouden Roos, dan is het dit keer wel, al was het maar omdat dieren een geniale hoofdrol spelen. Je ziet hem, nog een aap. Die is heel lelijk, hè, die aap, hè. Moet kijken. Nou, zeker een lelijke aap. Wat een lelijke aap. Wat een lelijke aap. Hou het op. Oh, wat een lelijke aap is dat, zeg. Ja, dat is helemaal geen andere aap, dat ben je zelf. Hé, wat zeg je nou? Ben ik het zelf? Ja, dat ben je zelf. Dus heb ik hem gauw uit voor een ander het ziet. Goedemiddag, dames en heren. Welkom op deze rondvaartbever. Alarm, alarm, twee olifanten te water! Alarm, alarm, twee olifanten te water! Nou, olifanten, dat doen. Zullen we gaan kijken? Ja, dat ga ik zien. Zal dat eens. Dat is ongelooflijk, dit hebben we nog nooit gezien. Twee blote olifanten. Wat is zo gekke. John, ik geloof dat ik mijn tasje in het water heb laten vallen. Wil jij even kijken waar je zit? Wat is het water nou in? Kijk in ook huis. Je laat uit je tasje in het water vallen. Dat deed ze in het water vallen. Ja, blijft het ligt uit mijn hand. Kijk hier allemaal dat vieze water in. Waar ligt het dan hier? Ik zie het daar, daar beneden. Ik zie het daar. Groeien hier, nee, ik lig hier niet. Oh, wacht, wacht, nee, het ligt hier achter, zeg. Nee, ga helemaal voor niks in het water niet. Ik word gek van je, wat je net. Nou, leuk programma vond ik wel, alleen wat weinig dieren vond ik. Nou, dat houden we in de gaten bij de Gouden Roos in Montreux. De Elfstedentocht, nog nooit in de geschiedenis, u weet dat, werd die zo laat georganiseerd. Vorig jaar was het al een record op 21 februari. En nu gaat hij dan aanstaande woensdag op de 26e. Net als vorig jaar hielden ze ons wel in spanning, want die ingenieur Sipkema, dat is natuurlijk een man die ons allemaal kan heen en weer slingeren tussen hoop en vrees. Vorig jaar was het eigenlijk net als dit jaar. Dan weer niet, dan weer wel. De terugkomst van de vorst is, laat toch wat op zich wachten en daarom kunnen we geen datum vaststellen voor de Elfstedentocht op woensdag. Uitgaande van 4 nachten strenge vorst die we nodig hadden, kan er een Elfstedentocht gehouden worden op donderdag 21 februari aanstaande. Deze Elfstedentocht zal gekenmerkt worden door een groot aantal kluunplaatsen, vooral in de steden. In onze vergadering met de rayonhoofden wij unaniem de overtuiging hebben dat er deze week en dus ook dit seizoen geen Elfstedentocht kan worden gehouden. We hebben zojuist besloten om op woensdag 26 januari een Elfstedentocht, februari, een Elfstedentocht te houden. Om u vast even in de sfeer te brengen, hebben we een aantal gasten hier in de studio die op een bijzondere manier met die Elfstedentocht te maken hebben. Maar eerst, om in de sfeer te komen, leest Sjoerd Plezier een kort gedichtje van de dichter Driek van Wissen, die er niets van begrepen heeft. Ja, dat is uit 1982 en toen kon die man het natuurlijk ook allemaal nog niet weten. Maar goed, het heet Antifries, met een F dus. Als Holland winters is getooid en wij van kou wel haast verrekken, blijkt Friesland dicht bevolkt met gekken die s'winters gekker zijn dan ooit. Nou, ik heb gisteren Wiegel wel gezien in die trui, dus dat
Het zit wel goed. De maffe koppen strak gelooid, ontspannen plots in losser trekken, terwijl zich rond de stuurse bekken een soortement van glimlach plooit. In onverstaanbare gesprekken worden de praatjes rondgestrooid